De Frieske primeur is voor de Attent supermerk in Ouderbaan, dat meestal mijn beheining werkje. Maar hoe werkt het er nou krijgt? Hier keert een fles wien, als van de moorwethouder De Haan. Zodra de alcohol scant wordt door de cashier, blokkeert de kassa. Zou u voor mij op startleeftijd willen drukken? De keeper moet ten eerste haar gezicht voor dit apparaat houden. Dat wordt voortdurend besjoen door meestal in een speciale centrale in Breda. Bij twijfel kan er nog vragen worden naar een identiteitsbewijs. Maar dat het duidelijk is, is in dit geval, kan de klant gewoon aanrekenen. Ja, hij is akkoord. Ja. Maar wat nou als een jongere van onder de 16 er volle ouder uitzocht? Dat is ook altijd lastig. Onze medewerkers zijn er wel op getraind. Zij zien natuurlijk heel veel gezichten door de dag heen. En je moet er als mens ook een beetje talent voor hebben. Ja. Maar is het waterdicht? Klopt, we halen een 98% compliance. Dus met dit systeem zitten we in 98% van alle aankopen goed. We nemen bij Sebastian van 15 de proef op een som. Zullen we de leeftijdstest voor mij doen? Alle supermerken van de tent krijgen het systeem, zodat haar cashiers net meer een besluit hoeven te nemen. Nee, het is niet toegestaan. Het is volle betrouwbaarder als wat we hiervoor hingen. Had je een idee, vreeg je materiaal uit al een barrière. Als iemand die idee net mij had, jou je dan die drank wel mij of net mij. En als die door de kassa is, ja, dan is er net iemand meer die controle nog dwang kan. Je werkt er al een week mee. Hoe ben de eerste ervaringen? Ja, heel positief. Er is enkel tussen zien die zei, ja, wat hoort dit in? Maar ik zei, je moet het iedere keer uitlezen om het positieve ermee om te gaan. Ja. Had er al meestal die zijn van een hoe dat voor mij net? Nee, dat hebben we nog net echt gewoon. Hoe het privacy hoeft de klant net in te zetten, zei de producent. De beelden worden net bewaren.